Ik ga het met jullie hebben over de laatste stadsboerderij van Den Bosch. Vanuit de Parklaan lopen we naar beneden richting de toegang van de Tilmanshof. We staan stil op een plek waar een tak van de Binnendieze de Parkstroom heeft gelopen. Over deze Diezetak lagen 3 houten bruggetjes. En 1 van die bruggetjes leidde tot het Tilmanshofje. Dit karakteristieke hofje ligt enkele tientallen meters teruggetrokken en verscholen aan de Parklaan. Tilmanshof is overigens niet de straatnaam. De huizen liggen officieel aan de Parklaan met de nummers 14A tot en met 21. Het hofje, gebouwd in 1896, bestaat uit 8 woningen in 2 blokken van 2 en 4 vrijstaande huizen. Ontworpen in koloniale, chalet- of stationstijl hebben de panden kenmerkende opengewerkte kappen met een oversteek. Tot 1895 stond op deze plek een stadsboerderij in eigendom van een pastoor uit Velddriel. In 1907 kwamen de huizen in het bezit van de familie Tilman, die ze bestemde voor minder bedeelde katholieke gezinnen en voor eigen personeel. Zelf woonde de familie Tilman in een stadsvilla aan de Vughterstraat 164. De villa lag pal achter het gecreëerde hof. Iets verder, richting Vught, lag het bruggetje van Margraaf. Dat fungeerde als achteruitgang voor enkele bedrijven en particulieren. 4 generaties van de familie van der Wiele leidden hier tot de zomer van 1983 een boerderij met stallen, karhuis en warmoes, oftewel een moestuin, aan de Parklaan. Het officieel adres Vughterstraat 210, Vic van der Wiele uit 1929, dat was de laatste boer in de binnenstad, Boer van der Wiele. Stadsboerderijen waren vroeger zeer belangrijk voor een vestingstad, in verband met voedselvoorziening tijdens belegeringen. Via een stadstuin of een buurtparkje lopen we in de richting van het Blekerstraatje, gelegen tussen de Vughterstraat 154 en 158. Steegje en stadstuin vormen een doorgang van de Vughterstraat naar de Parklaan, vice versa. Het Blekerstraatje is genoemd naar de vroeger nabijgelegen bleekvelden van de Kruisbroeders. Hier lieten blekers, die textiel in opdracht bleekten, hun lappen stof drogen. Het grote huis op nummer 3 aan het einde van het steegje draagt de naam het Bleekhuis. De Parkstroom liep pal langs deze woning. Het Blekerstraatje eindigde vroeger achter het Bleekhuis in een brede trap naar het water. Hier wassen de blekers hun linnengoed en legden het te bleken op 2 nabijgelegen bleekvelden. Later kwamen Bleekhuis en velden in bezit van de bankiersfamilie Tilman. Het Bleekhuis werd afgeschaft. Het werd een orangerie. De tuinman van de familie Tilman woonde er. De stadstuin is in 1985 aangelegd op een voormalig bleekveld en in 2009 opnieuw ingericht. Na zonsondergang wordt het parkje afgesloten. In 1950 werd de parkstroom die er liep, een zijtak van de Dieze, gedempt. En daarmee verdwenen ook die mooie Diezebruggetjes.